Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn spoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de verloren staat. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag en ik heet u van harte welkom natuurlijk. Vandaag zijn wij aan de Kristalstraat nabij de Amerikaanse ambassade, waar een petitie ingedeeld zal worden door de Maronse broeders en Indiaanse broeders en zusters. Waarom en waarvoor zullen wij dus zometeen vernemen. Ze zullen lopend gaan naar de ambassade. En de petitie wordt ingediend. En dan zullen wij wel weten waarom dat alles wordt gedaan en wat de reden daartoe is. We weten allemaal dat jarenlang de inheemse broeders en zusters, ook de Marons, vechten voor hun rechten. Maar het komt gewoon niet aan toe dat ze werkelijk hun rechten kunnen krijgen. Dus kijkers, vandaag zijn ze hier, de Amerikaanse ambassade. En laten we kijken wat zich hier voordoet. Er wordt een petitie ingediend tegen meneer Ramdin. Waarom, waarvoor is ook een mooie vraag dat u natuurlijk zit te denken. We zien ook de mensen lopen met een banner, zo'n banner. En daarop staat No Ramdin. Waarom geen Ramdin? En wat is er gebeurd met Ramdin? Kijkers, al deze vragen en antwoorden zullen wij zo meteen krijgen. Kijkers, we staan hier ook met mevrouw Monique. Mevrouw Monique, hoe gaat het met u? Het gaat, dank u wel. Kijkers en luisteraars, goedemorgen. Goedemorgen. Het eerste dat me is opgevallen is, ik zie No Ramdin. Waarom? We komen vandaag op. Het is een protestmars of actie tegen de benoeming van de minister Albert Ramdin, die gekozen moet worden tot de secretaris-generaal van de Organisatie van Amerikaanse Staten. En hier ben ik als een voorzitter van de Maronse organisatie en ook als vertegenwoordiger of vertegenwoordiger van de Marons, om de inheemse broeders en zusters te ondersteunen met dit protestactie. Wat het eigenlijk is, meneer Ramdin, die nu gekozen moet worden, is niet degene, wij vinden hem niet geschikt om als kandidaat te zijn om de secretaris-generaal te worden, om benoemd te worden. Want als we kijken naar de afgelopen jaren, de manier hoe deze regering, de partij, ons bejegend heeft, en als ik zeg ons, de inheemse voornamelijk, vandaar dat ik ook hier sta om de inheemse broeders en zusters te ondersteunen als tribale volken. Want zij hebben de lead, zij zijn de oorspronkelijke bewoners van Suriname. En als Maron-organisatie en vertegenwoordigers van de Maron zijn we hier om ze te ondersteunen. Om samen met hun de strijd aan te gaan tegen de benoeming van deze zekere meneer. Meneer Albert Ramdin was de eerste persoon die zonder dat een gedegen onderzoek was gepleegd bij het geval van Pikin Saron, was hij de persoon die aangegeven heeft internationaal dat de inheemse broeders van ons terroristen zijn. Verder is er doorgegeven, weer internationaal, dat de heren, de strijders van ons, 4 agenten hebben vermoord. Zonder enig adequate onderzoek. Terwijl het 2 broeders van ons, 2 strijders van ons, die doodgeschoten zijn, in boeien doodgeschoten zijn. En nu zitten er 4 in de gevangenis, die een straf van 8 jaar moeten zitten. Dus vandaar dat wij hem niet geschikt vinden voor zo'n functie. En we ondersteunen onze broeders. En zoals jullie weten, de inheemse voorouders van ons hebben onze tribale voorouders opgevangen in het oerwoud
tot de dag van heden. En als ik zeg tot de dag van heden, is het honderden jaren geleden dat ze ons hebben opgevangen in het oerwoud. En vandaar dat we vandaag hier staan ter ondersteuning. We verklaren ons solidair met deze actie. En Dank denk je je wel. dat door deze actie eigenlijk een change kan komen? Bij ons gaat het niet meer om een change. Maar bij ons gaat het dat men weet met wie ze te maken hebben. Dat die meneer Ramdien niet de persoon is. Hij is niet een rechtvaardig mens. Hij heeft 4 jaar hier in dit land geregeerd samen met zijn president. En ons alleen maar onrecht heeft aangedaan. Wanneer ik zeg ons, dat zijn het de inheemse en de Maron. De inheemse volken en de tribale volken. Ze hebben ons alleen maar onrecht gedaan. Tot de dag van vandaag kunnen wij onze gronden niet erkend krijgen. En de jonge heren van ons, zelfs vrouwen in het binnenland, hebben te kampen met een aantal problemen waarvan het aan deze regering ligt dat ze onze rechten niet erkennen. Ja. Dankjewel mevrouw Monique. Kijkers, u hoort het. Meneer Ramdien niet geschikt natuurlijk wat mevrouw Monique zei. Want ze vindt dat er heel wat zaken mis zijn gegaan. En heel wat dingen zijn gezegd door meneer Ramdien. Kijkers, laten we verder kijken wat er allemaal zal gebeuren. We zien dat de mensen, onze Indiaanse broeders en zusters, bezig zijn met de voorbereiding. En ze zullen dus zo richting de Amerikaanse ambassade op. Kijkers, er zitten ook agenten hier voor de veiligheid om zeker te maken dat niets verkeerd afloopt. En de mensen zijn natuurlijk, zoals ik eerder aangaf, bezig met de voorbereiding. Laten we kijken hoe het staat. En ja, waarom? Kijkers, 4 mensen zijn gekozen om dus verder te gaan en de rest moet hier wachten. En laten we kijken wat dus dan uit de bus komt. Kijkers, en hier staan wij ook met meneer Stan Morea. Hoe gaat het met u, meneer Stan? Het gaat goed, het gaat goed. En als u kijkt naar de Indiase broeders die vandaag hier zijn om een petitie in te dienen tegen Albert Ramdien, wat vindt u hiervan? Wel, kijk, de mensen hebben het recht om te protesteren. Maar over hoeveel mensen gaat het? Je kan ze op je vingers stellen. Dat want ik als een nakrakti. Ik heb ook vernomen dat ze gisteren alles in orde hebben gekregen. Dus dat alles is snel gebeurd. Ja, want volgens mij wordt die man de 10e maandag reeds beëdigd. Ik denk
Awinso no lobama politiek, maar het is belangrijk voor Suriname. Want dit brengt Suriname op de map. Kijk, die man heeft jarenlang goed werk verricht binnen de OAS. En de hele Caribische gemeenschap staat achter die man. So, wat is de reden dan? Ze zeiden, de reden die een van de woordvoerders aangaven was dat hij heel veel dingen heeft gezegd over dat van Piki Saron. Dat zich had voorgedaan, dat op onwaarheid berust. En ook over heel wat andere zaken die gesjoemeld zijn. Dus daarom dat ze vandaag hier zijn tegen de meneer Albert Ramdien om ook een petitie in te dienen. Ja, maar die zaken die hij heeft aangehaald van Piki Saron, dat zijn interne politieke aangelegenheden die regarderen over iets dat in Suriname is gebeurd. Amerika heeft niks mee daar te maken, ze bemoeien daarmee niet. Voor Amerika is belangrijk de werkzaamheden dat meneer Ramdien verricht heeft al die jaren en de erkentelijkheid dat hij heeft binnen de organisatie. Die man een keer over uw interne politiek. Ja. Wij denken dat ze tijd daarvoor hebben. Vooral tegenwoordig met Trump. Trump geeft al genoeg hoofdpijn daar. Ja. Dus de man had een jono. Dus meneer Ramdien wordt toch beëdigd hoor. Dus als het ware zijn ze eigenlijk voor zomaar hier en zomaar gaan ze dan een petitie indienen. Ze gaan een petitie indienen omdat zij dat goed vinden. Want ze willen misschien een politieke boodschap sturen. Maar de boodschap is dismiss, is insignificant. Omdat die man reeds, het is al bepaald. De Caribische gemeenschap is sterker dan een aantal 10 of 20 mensen hier. Dit is de stem, dat is de stem van CARICOM. En CARICOM heeft veel gewerkt. Zelfs Brazilië staat achter meneer Ramdien. We hoeven niet eens te zijn met die man zijn politiek. Maar dat is besijdens wat belangrijk is voor Suriname op het ogenblik. Op het ogenblik is belangrijk dat meneer Ramdien de OAS-voorzitter wordt. De OAS-chairman. En dan moeten we het in een breder vak gaan bekijken. Voor Suriname is dit van belang. En voor Suriname is dit goed. En dat is wat count. Ching interne gelegenheden. Meneer Agrontapu Bigera aan het. Dus ja, ik hoop die mensen veel succes. Maar ik kan niet met zekerheid zeggen dat ze niet ver komen. Reden waarom? Ik heb veel tijd doorgebracht in Amerika. 28 jaar. En misaba systeem van systeem Eurocodrapen. Daarom mis survive. Ze gaan niet bemoeien met interne politieke aangelegenheden. Ze gaan luisteren naar die mensen. Want die mensen doen hun beklag. Hoeveel mensen gaan ze ontvangen? 4? Wel, dat zegt al veel. En meneer Ramdien wordt toch voorzitter van OAS hoor. En Suriname, gefeliciteerd hier bij deze. U mag me alle vragen stellen. En u doet goed werk hoor, meneer Krishna. Dankjewel Stan. Meneer Stan, Stan is goed. En als we kijken naar, laat zeggen hij wordt inderdaad beëdigd. Ja. Dan Ochau am trubu komt tussen de Ingi Bradangasa. Ja, anochano wan trubu ko. Reden waarom, een groep sa klagen ja. Nou, een 10 groep is insignificant. Een meerderheid knap Bahama. En CARICOM knap Bahama. Yo mango lobby tegen Brazilië, Peru, Chili. You know man. Money talk. Atrasan minawantaki. Money talks. Dit is een powerful instrument. Meneer Ramdien is reeds beëdigd of wordt beëdigd maandag. Maar technically, de man jalas dit ding gewoon. Ja? De man kan ta also borip pinda of soep of sansan. Maar na lasting. Dank u wel meneer Stan. Kijkers. Voor het goed werk dat je ook verricht hoor. Je doet Boroko en Milopso, you know, een jong man. En Godoro na sa je doet. Toch? Want je misaptak, je de valk biggie. I biggie ba, maar je komt moro biggie. Kan de ipsa meneer Gerald Hardaway. Dank u wel meneer Stan. Je moet spot dat. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku.
Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hornot lo tambripi no srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Vaderland. Suriname
generation them.